hebben een bureau Sport Battle of the Sexes georganiseerd. Ja. Tussen Jorrit Bergsma en Heather Richardson. Ja, en daar won Jorrit Bergsma. Ja. Ja. Op, maar dat had niemand verwacht. Op het specialisme van Heather. Battle of the Sexes on Ice. Hij wil bij zijn vrouw in de buurt. En hij gaat bijna hand in hand naar de 600 meter. En dan is het hier al eigenlijk in het voordeel van Bergsma beslecht. Zo'n Olympische medaille is natuurlijk mooi. Maar aan dit persoonlijke record en aan deze zege op de 1000 meter heeft hij thuis ook wat. Ja, nou ja, dat zijn dus gewoon de fysiologische verschillen tussen mannen en vrouwen. Ja. Daar kunnen we niet omheen, maar dat betekent niet dat het niet interessant zou kunnen zijn qua sport. Ik denk wel dat de topsportbeleving absoluut hetzelfde is. En dat de emotie en de inzet, ja, dat je die net zo goed kunt zien. Het gaat misschien een paar kilometer langzamer, ja, maar dat zie je eigenlijk als fan al niet eens.